tennis weg, ik heb hem weggegeven. Die moet uitgevoerd worden. Ja, dat is een mooi project. Nee. Hey, baas, boven baas. Altijd baas. Hoi. Hallo. Ja, klopt, daar ben ik te druk. Mag ik jullie even storen? Bjorn, wat heb jij? Mooi beeld. Dit is Kenny's verjaardag. Die kan een beetje dichtbij hoor. Doe even aansteken erbij. Dit is Kenny's verjaardag. Heb je nog een boodschap naar Kenny toe? Kenny. Als iemand wacht even aansteken erbij. Zo. Kenny. Hey, ja, je ziet me goed. Proficiat. Huh? Proficiat. Ja? Hey Bjorn, wat heb je? Proficiat Kenny. Met jouw verjaardag. Ik wens je nog vele jaren. Bedankt, tot ziens. Bedankt, tot ziens. Dag. Oké, dan gaan we even naar Joren. Joren, wat heb jij te zeggen tegen Kenny? Kenny niet. Kenny Mini. Kenny. Wie die ken ik niet. Kenny niet. Ja. Kenny of Kenny niet? Je ziet niks erin. Oké. Oh. Hartstikke verjaardag en Bedankt. kom op man, Prestige 15. Rob, wat heb jij te zeggen tegen Kenny? Oh. Benny Benny? Benny Romimpe? Kenny Romimpe. Benny of Kenny Romimpe? Nee, Kenny niet. Is kostbaar gast. Hey, Kenny Romimpe, dat niet. Kenny Romimpe. Kenny Romimpe? Ik word redelijk verteld. Gefeliciteerd. Ja. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Prettig. Ja, leuk. Ja. Kenny, ik ken Wat wil jij niet. zeggen? Kenny, wat wil jij zeggen? Hij staat gewoon naast ons. Hij staat gewoon naast ons. Ik ken hem. Kenny? Ja, ik weet niet. Die Kenny? Ja, Nee, Kenny. Nee, ken je Romimpe? Kenny Romimpe? Ja, ken je Romimpe, zeg maar? Kenny? Of Kenny niet? Nee, let op. Hoppa! Bedankt, tot ziens. Oké, tot ziens. Oh Jos, kijk deze. Ja, dat is echt mooi. Niet normaal. Hij is echt mooi. Wauw. Hey Jackie, heb jij nog wat te zeggen tegen Kenny? Wat te zeggen tegen Kenny? Ja, gewoon van zijn verjaardag of zo. Wat moet ik zeggen dan? Ja, wat je maar wil. Ik ga niks zeggen, want je staat allemaal op Facebook en nee. Hey, heb ik geen boodschap naar Kenny? Boodschap naar Kenny? Gewoon, Nou, ik ben omdat zijn verjaardag is. hartelijk gefeliciteerd met je verjaardag. En hartstikke leuk feestje. En ja, dat was het. Dat was het. Oké, dankjewel. Toppie. Ja? Ik ben naar de volgende. Nou, ga- Klein, Alessandra, of allebei. Hebben jullie wat te vertellen tegen Kenny? Kenny, gefeliciteerd. Je bent de beste jongen. En je bent de grote. Heb jij nog wat te vertellen, Sandra? Niet. Gefeliciteerd. Oké, dat was alles. Kenny, ik vind je echt een toffe jongen en je bent hartstikke gezellig, Kenny. Dank je. Je bent een heel gezellig jongen. Dank je. Heel lief. En jij bent gewoon echt een goede jongen. Het staat op film, hè, dus ik meen het. Dat is echt op film, ja. Het staat echt op film. Volgens mij wordt niet zo uitgezonden. Even met je vragen. Wat? Hey, dit is die afgemove voor Kenny. Heb je wat te zeggen tegen Kenny? Kenny jongen, het was echt geweldig. Maar het is al lang niet afgelopen, toch wel? Nee. Dus nee, het was echt geweldig. Het is geweldig, laat ik het zo zeggen. En ja, laten we nog een mooi feestje van bouwen. Bam! Sarah is ook nog niet op de film geweest. Hi Kenny. Wat wil je zeggen tegen Kenny? Dat het een topfeest is. En ik wens je alle geluk van de wereld. Ja, maar dat vind ik Hey, Flux, Hamma. Ik vraag alleen om mijn Deze film is die aftermovie voor Kenny. Voor Kenny voor zijn verjaardag en zo. Wat wil jij zeggen? Wat wil jij zeggen tegen Kenny? Lekker man. Lekker van jou boy. Ik hou van jou. Deze boy van jou, samen met deze boy. Brother love. Met deze boy. Geen gefeliciteerd of zo. Kenny. Michael.
Ja. Wat wil jij zeggen tegen Kenny? Dit is die aftermovie. Gefeliciteerd Kenny. En verder. Daar zie je van tevoren. En verder. Zeg eens wat meer. Verder niks. Oké. Marielle. Oh. Wat wil jij zeggen tegen mijn Kenny? kus. Helemaal niks. Dit is de anti-movie. Helemaal niks. Oh mijn god. Het is rood nu. Hey, zit niet zo aan mijn kont. Zit niet zo aan mijn kont. Ik weet niet of je bij de jarig van hem, maar ik zit echt niet aan jouw kont. Ik zit echt niet. Jij zit zeker aan mijn kont. Ik zat aan jouw kont. Ik zat aan jouw kont. Mooi. Hi. Deze movie die is voor Kenny. Hi Kenny. Dus Hi Kenny. dit is tijd morgen pas. Hi Waarschijnlijk. Kenny vanmorgen. Ik hoop dat En dit is gewoon echt speciaal voor Kenny. En over zijn feest en zo. Aftermovie. Ik hoop dat je een goede afterparty hebt thuis. En verder. Love you. Oké. She loves you. Heb ik Marielle. verder nog. Ja, Marielle heb ik al gehad. Barrel met zijn stoned oogjes. Bjorn, wat zeg jij? Bjorn, wat zeg jij tegen Kenny? Hè? Wat zeg jij tegen Kenny? Kenny, bedankt. Ik vind het jammer dat ik morgen moet werken. Oh, je gaat er vandoor? Au. Oh! Ja, hij is wel fijn. Ja, hey, dit is die aftermovie. Oh nee! Heb je nog wat te zeggen? Je bent de beste. Hoppa! Kenny is de beste. Hoppa! Heb jij nog wat te zeggen tegen Kenny? Heb jij nog wat te zeggen tegen Kenny? Nee. Hi Kenny. Hi. Het is Kenny. Kenny.